Wie heeft er geen ijs gehaald in de Hoofdstraat bij Vlugijs, bij Rob Oosthof? Rob, jubileumjaar 65 jaar ijs, maar jij staat hier geen 65 jaar. Nee, ik sta hier 51 jaar, dus dat scheelt weinig. En dat ga je ook wel merken, maar 51 jaar doe ik dit. Even terug in de geschiedenis, hoe is het zo gekomen? Op de Brommer een ijsje halen waar toen wat vlug was. En blijven hangen, gaan helpen in de vakanties, je kent het wel. Om toch je centjes te verdienen. Ja, en daarna de zaak gekocht en uitgebouwd tot een wat groter bedrijf. Nou kan je ijs maken en ijs maken. Jij maakt ijs nog ambachtelijk. Wat is het verschil tussen gewoon ijs en echt ambachtelijk ijs? Nou, ambachtelijk is dat wij maken het nog vanaf de suikerkorrel tot het eindproduct. Dus we maken de ijspoeder zelf in een vrij ambachtelijke machine. En we draaien ook het ijs in een ambachtelijke machine. Dus niet in een productievriezer waar een piepje gaat en dan aan de onderkant loopt het eruit. Nee, wij zien ons product nog in de machine en we halen het er met een grote lepel weer uit. Is er in al die jaren dat je hier staat, is er nou veel ontwikkeld? Hebben zich ontwikkelingen voorgedaan in de ijsbusiness? Ja, duidelijk wel. Nou ja, we zijn nu weer bezig om veel minder suiker te gebruiken. En in de milkshakes maken we nu gebruiken we geen sorbetsaus, maar vruchtenpurees en dat soort dingen. En ook de fabrieken hebben natuurlijk een enorme impact gehad op de ambacht. Want ja, die maken de meest gekke combinaties. En soms willen klanten dat je dat ook doet. Daar ga je niet altijd op in. Smurfijs maken we niet, omdat de gevaarlijke kleurstof die erin zit. Maar natuurlijk zijn er ontwikkelingen. Dat is, Hoe groot is de concurrentie van supermarkten? Ja, impuls verkopen in supermarkten. Dat is logisch als je een gezin hebt met 3 kinderen en je moet een liter ijs kopen. Die kost bij mij aardig wat. En in de supermarkt kost die 1,95. En dan is het logisch dat je af en toe kiest voor zo'n product. Nou is het vaak zo bij ambachtelijke producten, dan wordt er gecontroleerd. Dat is maar goed ook. Waaruit bestaat de controle bij jou in de ijszaak? Nou ja, er kan ineens een inspecteur komen van de Voedsel- en Warenautoriteiten. En die kunnen monsters trekken en die kijken in hoekjes en in koelkasten. Die controleren alles en dat is maar goed ook. Wat de smaken betreft, vroeger toen je klein was kreeg je wel eens een vanille-ijsje. En als je geluk had zat er een beetje slagroom op. Hoe heeft zich dat ontwikkeld, die smaken? Ja, ik ben zelf begonnen met 6 smaken toen ik de zaak overnam. En intussen zijn het er in de toonbank altijd 24 of 26. Maar ja, we kunnen er natuurlijk onbegrensd maken. Maar dan wordt het vaak een chocoladevariant met iets. Maar er komen eigenlijk geen smaken bij. Want ja, je hebt natuurproducten en dat is het zo'n beetje. Is de smaak van een ijsje, is dat de trendy gevoelig? Zijn er ijsjes die op een gegeven moment heel erg populair zijn? Ja, nou ja, dat zie je nu met 43. Mensen willen ineens een 43 ijsje. Terwijl wij gebruiken geen smaakstoffen en we willen graag weten wat er in de producten zit die we als basis gebruiken. Maar op zo'n fles 43 staat niet wat erin zit. Dus er zullen wel 43 kruiden in zitten en nog meer. Maar ook zaken zal het suiker zijn. Maar dat soort dingen doen we dus niet. Maar het is wel trendy om dat soort dingen te gaan doen. En knoflookijs en tomatenijs en haringijs. Ik waag me er niet aan. Nou denken de mensen vaak van, nou die Rob heeft een lekker leven. Die doet 's middags om 1 of 2 de deur open. Die verkopen wat ijsjes. Hoe ziet de dag van een ijsmaker en een ijsverkoper eruit? Nou, 's morgens om 8 uur beneden de zaak in boenen. Tomo schoonmaken en kasten bijvullen. En dan gaan we naar de grossier. Dan gaan we ijs uitrijden, want we leveren natuurlijk ook nog ijs uit. In vorm van ijstaarten, bruidstaarten enzovoort. En dan moet je ijs gaan draaien. Ja, er is altijd wel wat te doen. Dan is het 's avonds 10 uur en dan trek je je werkschoenen uit en dan ga je bij de tv zitten of zo. Dan zullen mensen denken, nou een ijsje, dat doe je in de zomer. Wat doet de ijsman in de winter? Nou, sinds ik aardig op leeftijd ben, doe ik in de winter zo min mogelijk. Maar vroeger waren we 11 maanden per jaar open, maar dat is tegenwoordig niet interessant meer. En dus zijn we zo'n 6,5-7 maanden open. En dat kan je natuurlijk altijd op de site zien, hoe laat en wanneer we open zijn. Maar we zijn wel 7 dagen per week open in de zomer. Dus dat is, Nou, zijn er in de loop der jaren ook concurrenten bijgekomen, concurrenten afgevallen. Hoe sta jij tegenover concurrenten? Als het een concurrent is die zijn ijs zelf draait, ambachtelijk bezig is, zijn product in de gaten houdt, geen smurfijs verkoopt, want dat blauw dat blijft nog steeds vergif. Dan ga ik een praatje met hem maken. Dat vind ik leuk. Een collega die ook, wie weet, je kan elkaar ook ondersteunen. Maar als het zulke ballenschuivers zijn, als dat wij noemen, dat bedrijven die een bak ijs bij de fabriek kopen en daar balletjes uit verkopen. Ja, dat is voor mij geen collega, dat is een ijsverkoper.
Nou, ben je een buurtijszaak. Hè? De mensen hier in de Hoofdstraat en omgeving weten de weg. Maar ook gewoon vanuit andere wijken van Schiedam. Wat is de sociale impact van jouw zaak? Is het ijsje halen wegwezen? Of vind je het leuk als mensen even blijven hangen? Nee, dat vind ik juist leuk. En er gebeuren ook hele discussies. Vroeger over de politiek. Tegenwoordig ook nog wel. Sinds Den Haag een beetje aan het modderen zijn. Maar het is ook, ja, wij onthouden dat iemand 3 jaar geleden een gebroken been heeft. En dan vraag je, hoe is het ermee? En de wijk voor mij is vanaf Dordrecht tot Hoek van Holland. Ik bedoel, ze komen overal vandaan. Nou heb je een hele bekende buurman, de heer Nolet. Hebben jullie ooit samen om de tafel gezeten om iets met je neven en ijs te doen? Nou, dat is al een keer geprobeerd door een collega om proosje ijs te maken. Maar ook met kruiden en wat erin zit, weet ik niet. Maar ijs is ook een beleving. En dat is het drinken van een borrel ook. Dat glaasje aan je mond zetten en die borrel proeven, dat is de borrel van Schiedam. Als je dat in een ijsje gaat doen, dan het drop, dat kauw je. Als dat drop ijs, dat lik je. Dan is de beleving van het product, van de baas, dat herken je niet meer terug. Dus dat vind ik niet de bedoeling. Geen combinatie. Ten slotte Rob, je bent niet op leeftijd, maar zo langzamerhand zou het toch ook wel leuk zijn om weer eens wat anders te gaan doen. Misschien beledig ik je hier wel mee, misschien wil je nog wel 30 jaar door. Maar hoe zie je je eigen toekomst? Nou ja, ik ben 67 dus, en ik doe het 51 jaar. Daarnaast heb ik wel allerlei andere dingen gedaan, doe ik nog steeds. Maar ja, er komt natuurlijk wel een eind aan. Ik bedoel, ik ga niet op mijn 80ste, trouwens dat redt dat arme lijf dan niet meer. Maar ja, als er een stel man, vrouw komt die zegt, dit is het ambacht en hier kan ik wat mee en dat is leuk. Ja, dan is die welkom en dan gaan we aan de praat. Maar voorlopig blijf ik het nog heel even doen. Ten slotte de laatste tricky vraag. Wat voor ijsje eet de ijsman nou zelf? Rozijnen.